Maar toch, hè? Ja. Goeiedag. Goeie. Goeie. We zeggen een bijzonder tafereel hier. Oké. Een hoerleeghelje. Ja. Ja, zei je. Net. De parasol die stiet. Ja. Maar wat ze op zinnen nou? Ja, hè? Ja, tuurlijk. Nou ja, je bent aan het opruimen. Ja, Omke Tijger is overleden en ik als zij is alleen en normaal we het spel even oprommen. Het hoort maar op zijn we zo wat hebben. We zijn net altijd de leukste klusjes, liek het maar. Nee, en dat moet even gebeuren in die vrije tijd even. Even tussendoor. Ja. Ja. Maar het slag het wel, dit kan al je voort of je het nog ergens in? Nou, het meeste gaan ze al ophelpen van de kringloop, zeg maar. Maar dit is eigenlijk al hier wat te wat, zeg maar. Ik ben er wel wat foto's spullen en zo ertussen wel bewaren, maar een wasmachine, hoe rekent voor het wel. Nee. Hè? Nee. Dus. Wie het een bijzonder persoon, Omke? Nou ja, Omke weer 80 hier. Had zijn hele leven lang aan het werk was, zeg maar, vrachtwagenchauffeur weer. En hij was ziek in Wickers 6 tijd weer gebeurd. Ja. Ja. Hij had eigenlijk nooit ziek geweest. Nee, maar wij Dat hij me net verwachten, wist hij er versteld van eigenlijk. Hè? Maar wij zeggen het wel, want wij zijn de boppen. Oh ja. Dus we zeggen wel, die man wordt iedere keer meegedaan en zich. Zo bedoelt Ruud. Ja, maar wie toch in eerste instantie dat er je niet meer kreeg, maar dat kreeg er wel. Zeg maar. Ja, hij heeft die ook wel een Maar hier ben je gewoon boot ziek. al die oude mensen, al die 80 Voor mij wel jaar. een bensje. Ja, maar een binnetje. Ja, weet wel. Ja. Even beneden komen. We komen even in de hoek. De beste afdeling van Nederland. Voel jij je onzeker over je gewicht? Hier. Ik al druk dwaande. Ja, er ook nog aan, ja. Je mag er ook even een beetje vrolijker draaien, jongen, ja. Jawel, hè? Ja, dat is de bedoeling, ja. Ja. En dat lukt wel mijn beiden? Ja, we kennen goed vrienden. Ja, wat ben je van waar? Broers. Nou ja, dan mag er maar red worden. Dus Kark en mij, nou ja. Ze hebben het roekste eruit, we kunnen ook een beetje roer worden. Hè? Doet dat makkelijker. Ja, we kennen ook iets makkelijker, ja. Zolang we er maar naar de gooien, dan valt het wel wat mij. Hè? Omke heeft hier wel een tietje wennen, of net? Ja, je had direct flink om het roken weg. Hè? Hoe lang heeft hij die wennen dan? Ik denk 12 of 13 hier. Dus, nou ja. Zolang we direct weduw na de... is er ljouwt bij je heen gekomen. Een heel mooi plakje, toch? Ja. Je bent ook al iets dwaande, hè? Ja, ik ga hier al een paar dagen omslaan. Ja, het laatst even, hè? Ja. Ik kom een product worden laten, ja, alleen maar. Ja. Zo, hier is ik misschien nog wel wat van kunst. Ja, van kunst en kids. Nee. Ik heb wel een stukje en nik. Ja. En liefst. Maar ben er nog bijzondere dingen die je hem voelt? Ja, we zagen hem een pakken hield. Met een hele stiekje eromheen. En het enige wat we vonden hadden. Dat weer dat hele stiekje. Dat hebben we het met de man. Hé. Helaas. Ja. Dat is net al hoor. Dit is een stambal, zeg maar. Paak en Beppa zit boven in de been. En dat zijn onze ouders, zeg maar. Ja. En deze Omke is verstaan, zeg maar. Oké. Nou, dit ben ik dus weg. Mijn wiefke en mijn dochter. En dit is dus Gerard, mijn vrouw en ben, zeg maar. Ja, ze de meesten hier niet bij niks. Dus we hebben hier niks en die kan brood de buis in de garage en dit en dat. En nou ja, ze komt altijd en zegt van, als je al wat regels na het omkwakt. Ja, nou zo gaat dat. Ja, heel nuchter. Ja. Nee, ze wordt hoe dat regel is natuurlijk, de dobe. Nou, klaar. En hoe wordt het haar? Nou, zo, dan doe het zo. Nou, zo gaat het. Ja, afspraak is afspraak, ja.